Excuse me, miss. You know, I went a long way to get myself that big car. But one day, I got lucky. Hoi. Zeg hoi. I got me a Hey, mama. Cadillac. Hey, goeie. Wat hast je? Ik had een hele manier van de Best of Nederblues. Die binnenkort uitkomt bij Records Today. Speciale plaat. En nog één, hè? En een hele mooie hier van de grote vriend en de vriend van Hoytik. Shaky Jam. En dat is die allereerste plaat van 1974. Waarom brengt ze op naar je uit, En, Bobbe? Ik ga toch wel wat bij Shaky Jam. Had protte dingen voor muziek hier. Vooral op het bluesgebied in Nederland. Hij is hier redelijk populair hier in Nederland en België. Maar zijn platen die ben ik uitgebracht bijvoorbeeld in Roemenië. Of illegaal in Amerika. Op cassette bijvoorbeeld in Indonesië. Dus ze binnen echt officieel uitgebracht. Maar ze ben ik wel eens, unofficial uitgebracht, om het zo maar te zeggen. Koest u hem persoonlijk? Ja, cool met vrij goed, ja. Simon Vlietstra. Simon Vlitstra uit Frencher, ja. Maar in feite was wie het natuurlijk Bildser, hè. En Bild is natuurlijk de bakermat, ik van de blues. Om het zo maar te zeggen. Want het is een protte bluesmakker. Alleen nog al het longskip. Wat het u draagt is typisch een blues longskip. Met een lekkere, grauwe, vette klei erop en weet ik wat het woord. Wat voor man wie het? Ja, wat zeker ze zeggen, hoe zeggen ze. Het is een eigenzinnig type weer het. Wie net altijd zo makkelijk in de omgang weer net. Hier nodig ik mij maken als ben. Om het zo maar te zeggen. En het leuke weer die op een gegeven ogenblik van bij zijn optredens, daarom hier ik de bijnaam Shaky Sam, om het zo maar te zeggen. Begon hij ongerieselijk te trillen, weer van de nervositeit. Zat hij de bijnaam mee gekregen van Shaky Sam. Waar had hij dat bedacht? Had hij dat zelf gedaan of? Ja, dat weer op de bijnaam een beetje, hè, van Shaky Sam, hè, de Shaky Sam. En dat was zijn bijnaam letter. Natuurlijk, nee, de solo, zijn eerste soloplaat, om het zo maar te zeggen. Ja, wat voor plaat is dit? Wat is het verhaal daarvan? Het verhaal is dat hij ziet bij Barrelhouse. En toen die er een aantal solo's dingen, ik optreden zijn, dat is zo leuk, hartstikke goed. En toen weer er een man die heette Michiel de Ruiter. Net de Michiel de Ruiter die we kennen van Olde Boorten, weet ik wat het woord. En die zei van, daar mag een plaat van komen. En de Michiel de Ruiter wie dus een van de man, dus ik hier contact mee. Komt hier nog niet, hè? Wacht nou eens. Hey goeie. Zet daar maar even Delja op de grond. Is het Fries of net? Wat heb ik? Is het Fries? Sounds Discus Wobbe. Ja, zoiets joh. Zet maar neer jong. Wat zit er in wijnflessen nog niet? Zo klinkt het wel. Zo klinkt het wel. Nou, hartstikke mooi joh. Weet je zeker? Nee, dat niet. Beyond the Dark. Nou, dat is wel een hele mooie toepasselijke titel, hé. Ben ik correct bezig bij Shaky Sam. Er komt er een pakje binnen dat heet Beyond the Dark. Dat is zo geweldig. Maar waar ben ik mee bezig? Want hij had net zijn volle uitgebracht, hè? Nee. Hij wie. Oké, maar Michiel de Ruiter op een gegeven moment wie een belangrijke man op bluesgebied en op jazzgebied in Nederland. Daar hebben we toen contact mee gehad. En toen had ik de eerste plaat bij Shaky Sam opname. Hoeveel hast Dus mij in hem de opname studio- uiteindelijk? Ik heb een deze plaat opname en toen heb ik een live LP maken op een camping in Vlieland. Stortemelk. Stotterberg weer dat. Toen hebben we nog wat studio-opnames maken. En het hoefde voor hem ik net al die eerste vol en weet ik wat. Maar het was wel bijzonder dat hij weer net alleen hier dus hier een bepaalde erkenning. Maar hij speelde in Chicago. En toen weer een bekende bluesman. En die weer blind. En die zei op een gegeven ogenblik, wat een geweldige man, laat me maar even toch spelen voordat ik speel ging. Dus dat weer wel heel bijzonder. Hij koerde hij hier de ziel, om het zo maar te zeggen, van
van de blues hierin zich. En Michiel de Ruiter die zei ik op de achtergrond van deze LP. Van ja, misschien is het wel de eerste en de bekendste bluesband die we ooit hebben gehad hier in Nederland. Ik bracht de plaat uit, dus ik wil een leuke anekdote. En Cuba in the Blizzard weer een aantal keer. Ik heb wat LP's nog bij hun opname. En ik kwam terug bij Philips, die mijn distributie die Philips Phonogam. En die wierden er nogal wij van, want hier Cuba in the Blizzard, dat bestier net meer. Weer toen de Harry Musquet ging weer en zo. En ze tochten op een gegeven moment dat dit de nieuwe Cuba zou worden van Nederland, om het zo maar te zeggen. Maar Harry Musquet, Cuba, die hier altijd wat moeite mee met hem. En in feite weer dat een beetje misschien wel uit. Ja, hij weer zo ook Rieselijk goed, hij hier zo vol de blues erin. En wat Harry Musquet, ik in het begin hier die op een gegeven moment ook een beetje verlen, om het zo maar te zeggen. Dus hij voelde het een beetje een concurrentiepositie tegenover hem. Ik heb de kleinste, dus ik kon praten en dat soort dingen. Dus deze plaat is dus doorgebracht in 1974. Later in 2019 of 20 had ik hem, 2020, had ik hem hier correct bij laten persen. Ik denk ik wil hem op Nijver uitbrengen op een gegeven moment. En toen hebben we de bronje eerst gehouden in het Orenpond. En toen is het grootste gedeelte, alle grootste gedeelte binnen het Nessenvolle van Oerbron, binnen zo even verbrand. Maar ja, daar zit ik dus nog altijd bij. Er werden nog altijd vragen van mensen hier in Nederland en in het boetland nog altijd. Voor de platen van Shaky Sam. En hij weer duwen, die worden op internet en dat soort dingen. Hij komt nog uit bij de Record Store Day. Hij komt nog uit bij een Record Store Day. Die wat voor oplage? Wel heel bijzonder. 323 stuks. Waarom daar ook al? Dat, gewoon iets eenmalig en weet ik wat zo wordt. Was een eerbetoon of shaky? Een eerbetoon aan Shaky, de Friese Shaky Sam. Volgens mij is het de eerste Friese artiest die wordt uitgebracht bij Record Store Day. Dus toch wel heel bijzonder. Hij zocht er erg mooi, zocht hij goed. Hoeft wel even aan, omdat hij toch wel vlammend is. Had hij een mooie kleur, had hij binnengekregen. Toch hartstikke mooi, jongens. Dat hij nooit tocht. Hij hier nooit tocht op een gegeven moment. Dat in deze tijd op een gegeven moment, dat dit nog eens goed wordt uitgebracht. Dat hij er nooit tocht. Wat zit er op die orenplaat? Die orenplaat is een plaat die heb ik ooit eens uitgebracht op CD. En dat is de Best of Nederblues dat. Dat is een foto, de tekening is gebaseerd op een foto in de kroeg in Grollo. Ilke Gelling, een van Living Blues, Harry Musquet en nog een van Living Blues. Dat is een mooi product is dat. Er staan dus al die dingen op die ik dus heb opnam voor mijn eigen label. Kijk, dat is Living Blues, Wang Wang Doodle, Flavium, Ilke Gelling, Cuba in the Blizzards. Rob Hoeken, Maggio, pa-da-da-da-da-da, kerstmuziek misschien wel doen. Bint en Zwijden aan die LEN. Maar ik op een gegeven moment, omdat het dat dus wel, dat moest toch zo wezen, om het zo maar te zeggen. Had ik er nog een nummer op zetten van Shaky Sam. Zit er nog The Little Red Rooster. Zo, daar staan oren dingen op, wist dat hem een brood zit, noem maar op, van Living Blues, Shaky Sam en Cuba in the Blizzards en de Bintangs. Maar ik vind hem zelf een prachtige hoes. Baseerd op een foto dus op een gegeven moment in de kroeg in Grollo. Waar ze zitten. En dan had Pascal, die had er Pascal de Jong, die had er een hele mooie tekening van maken of zoiets. Mooi hè? Vies hè? Mooi labeltje erbij. Ja, mooi man. Nou, dat vind ik gewoon mooi te waar. Dit soort dingen. Als eerbetoon aan al die mensen die op een gegeven moment hebben zwaar dat de analoge muziek nog altijd bestaat. En dat het ik nog altijd wordt verkocht en waardeerd aan mensen vanuit deze tijd.
Er komt een boek uit. Dat heet de Best of Nederland Blues. Zal ik het even pakken? Kan je het zien? Dat leidt hier. Zo, de plaat. En een boek. En uiteraard wordt er ik de naam van Shaky Sam, Simon Vlietstad, wordt erin neemt. Dat is toch een geweldig eerbetoon op een gegeven moment dat hij zit in de galerij van alle grote bluesmannen en bluesmeisjes hier in Nederland. Mooie foto's erin, maar eens even wat horsies van al die van die. Maar Live Blues zit er ik weer in. Uiteraard de Cubine Blizzards. Oscar Benton, hier zit een stukje nog over. Bij Berghaus zit nog een stukje over Shaky Sam zit er nog in. Volgens mij zit hij hier, ergens op een foto zit hij. Nou, dus ik vind het prachtig. En dit boek komt uit op de grote beurs in Zetogenbos, platenbeurs. En de plaat komt u dus bij Records Today. Komende weekend, dacht ik. Deze weekend net, maar de weekend na. Dank u wel. Mooi zo. Nou, kerst er wat bij. Well, my baby got something round like an apple, shaded like a pen, but I showed that to my baby got something. My baby got something. My baby got something, man, I should have loved.